Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Vieda Vermogensbeheer. Welkom bij een nieuw Cambuurjournaal. Het oortellen is begonnen. Nog 2 wedstrijden en dan beginnen de play-offs. Cambuur speelt het vreed in ADO Den Haag. Er waard voor zelfs volop traint die jongeren naar die wedstrijd. Maar er weer deze week ook een bijzondere besite. De Canadese veteraan Jim Parks. Wie toons hier bij de training van Cambuur. On hem is het Canadese bevrijdingsshirt van Cambuur onbeen. Hij is de enige nog levende veteraan die het mij geholpen had om Ljouwert te bevrijden in de oorlog. You can show it to the boys, jongens. Dit is onze nieuwe number 1. I think it's great. It's mine to keep too. They're not going to get it back. Ik vind de Tweede Wereldoorlog sowieso wel heel fascinerend. En als je dat van iemand de verhalen kan horen hoe die erbij was en niet allemaal heeft meegemaakt, ja, dat is wel heel indrukwekkend. Ja, dit is gewoon, we zijn er trots op, hè, als club, dat dit al gebeurt. Een bijzonder moment dus voor Henk de Jong en Simalje. De play-offs komen er nou wel heel hut aan, want nog oorlog wieken. En dan staan de eerste rondes al op het programma. Jesoene sissen, daar ken je wat. Nee, Sjen, maar je skeen erg, spelen sparren misschien. Maar nee, daar wil Henk de Jong net aan. Ik kan plakken, maar ik trainen van die wedstrijden. En ja, dat ken ik mooi, deze wedstrijd. Hè. Een topteam. Ja, en daar speel je. En daar kennen wij goed zien voetbal, dat weten we. Ja, daar hebben we zin in. We kennen wat verwachten. Ze had 3 keer van ons verlend dit hier. Dus we kennen wat verwachten. We moeten goed van nou seconde 1 erbij wijzen. Dat is het probleem. De zijstek, competitiemodus, want dan just nog altijd naar dat derde plak natuurlijk. Ja, maar ze heus ook eindigen. Dat is wedstrijd voor Dost als spotter. Zo, we in het begin van de competitie hebben wij de tweede plak verlend. Net nou of een keer gelijk spelen of een keer net winnen. Dat hebben we bij de eerste seizoen wedstrijd verlend. En daar hobbelt achteraan. Dat is terecht. Het is wat het is. Maar nou, maar we zien dat we treden worden. En in de competitie maar we meedoen. Dat is leuk. Michael de Leeuw ontbruts op de laatste training. Hij is blessure, is er net bij in ADO Den Haag. Maar hij rekken wel op een heel bijzondere wijze blessure. Eerste speler in mijn carrière die gewoon trekken door zijn pop die in de grond zit. Ja, die maakt een sliding op zijn pop en die zei niks en die houdt ook niks mee. Maar hij gleed uit en daar kwam misschien die pop aan. Dus ik maait zezen van hem, ja, want hij moest er zelf ook om leiden, maar hij had een behoorlijke wond en die is hecht. Is dat slim nog zelfs? Ja, ik was de eerste erbij volgens mij. En hij zei schaafwondje, maar ik zei nou, je moet wel even naar de dokter. En er zit al je hechting in. De goals zilletje in ADO Den Haag. We komen matten van Piegelix Tony Rulke en van clubtopscorer Remco Balk. Hij had daar Sontje niet lezen dit seizoen. Stiet daarmee deelt tweede op de topscorersranglist van de eerste divisie. Maar dat wordt je deelt tweede. Daar wil er van. Hij wil alleen nog tweede worden. Ja, 4 maal zo weg, maar dat had ik ook wel verwacht. Maar mijn doel is natuurlijk om nog wel paarden bij te schieten en dan tweede te worden. Dus dat is wel mijn doel en daar ga ik vrij morgen mee beginnen. Daar houden we je aan. Weet jij wie morgen jouw directe tegenstander is? Als het goed is, Kusilla, dus dat is wel mooi. Ja, ik heb nog wel eens contact met hem, dus dat is alleen maar leuk. Ja, hoe is het dan om tegen hem te spelen? Want jullie zijn 2,5 jaar ook teamgenoten geweest. Ja, leuk. Ja, ik vind het altijd leuk tegen een oude bekend te spelen. Ik heb vaak op training tegen gespeeld, dus... En het is een goede verdediger, dus het wordt een moeilijke wedstrijd voor mij, maar dat maakt het alleen maar leuk. En ik hoop dat hij het ook leuk vindt. Zei Remco Balk, de Riosboeten dus bij Cambuur. Soeren, hij komt in het veld van Matthias Natti, die het scorst is. Verder speelt het Cambuur mij dezelfde spelers als Feline Wieke. In een wedstrijd die het op papier een kreker belooft te winnen. De noemen strijden en 4 channelcore. Inzet is dat derde plak, dat beide ploegen nog wel eindigen willen. En ADO begint goed. Hier is een voorzet, dit is even Rotier. Maar het blok is van Tariq Messera, die het voorkomt dat ADO op een 1-0 voorsprong komt. Dit hier, de 1-0 wil wezen matten voor de thuisploeg. En Cambuur had het dreig bij de Hagenezen in die beginfase. Hier komt Thomas, centrale verdediger. Had een heel soort rondte. Vindt aan de linkerkant Rotier. Goeie voorzet, het schot. En dan is daar de 1-0 voor ADO Den Haag. Lee Bonus, de spits, stiert op het goede plak om zijn ploeg op een 1-0 voorsprong te zetten.
En om eerlijk te wezen, zeg je dat wel een beetje onkomen. Want Cambuur roen in die beginfase compleet efter de feit non. En hier neer in te brengen. Het doelpunt is daar dus het logische gevolg van. Cambuur had ondanks daar nog geen moment in de wedstrijd zitten. Zelfs nog net op goalsketten. Maar Jorgier Benjamin Pauwels is de naam. Wat een prachtig doelpunt van de Belgische aanvaller van Cambuur. Hij zet na 24 minuten de bordjes weer in liekwicht. Verrassend is het wel. Want Cambuur hier dus neer te vertellen. Maar zoals Jorgier mij zou spelen, had je echt maar een lietse kans nodig. Prachtig doelpunt van Pauwels. Cambuur groeit dan een beetje in de wedstrijd. Wordt wat gevaarlijker, zoals hier met Balk in dat duel met Silla. Hey, daar is het die twa. Is dit een overtreding? Nee, dan maakt het speel terug. Dan is het Tony Rulke. Zo, dit is mij direct wezen is. 2-1 voor Cambuur binnen het jaloeren. En ze ontwikkelen de wedstrijd wel op een bijzondere wijze. Een striemen eerste kwartier. Maar Cambuur herpakt hem. Silla is het er net mee. Die zei dat hier een overtreding maken waard. Skietzocht een manschot. Die is het er net mee. Die liet gewoon teruggaan. Ja, het is een lied strelke. Maar net genoeg voor een overtreding. Prima die toch de skietzochter. En ik prima aanmaken terug Rulke. ADO Den Haag dan. Voetendaleks uit die oortrap. Oh, Smant gaat hier de mist in. Is het bonus bij de liekmakker? Nee, de peel. Red Cambuur. Daar hier bonus. De staan samen weer op 2-2 zetten kin. Nee, die verkeerde timing van Smant. Die keert hier onder de bal terug. En dan maakt Cambuur de peel tanks is ze. En daar stiert het nog op voorsprong. Op slag van rechts dan Mark Diemers, de onvierder. Oh, dit is een flater van de Cambuur middenvelder. Had het gevolg een bonus van Michem. Oh. Correct van het skoft komt de thuisploeg op Liekense hichten. En Mark Diemers mij hem zelfs in de spiegel onschen. Want hij levert je de bal op een onnedige wijze in. En dat smiet zijn ploeg een chindoelpunt op. En zo is die vastsprong weer verdwenen. Is Diemers de slemiel en is Van Michem met dit mooie wippeke de man van de liekmakker. De tweede helte dan, met ADO Den Haag. Dat de eerste hoekskop krijgt. Silla, het schot. Dat krijgt Jonken. Zo wie de oud Cambuur speler dicht bij een doelpunt. Tjen zien oude ploeg. Goed voetballen dit door Cambuur. Soeren die Pauwels voortstuurt. En dan is het gevaarlijk. Want als Pauwels aan de bal is, dan batten wat. Pauwels met de actie wordt ontikt door de Ruiter. En Skietzocht een manschot leidt de bal op de stip. Een terugtbesluit. Want Pauwels die wordt wel degelijk ontikt door de Ruiter. Hier, pats, op een voet. Hij gaat naar de groen. En Jerry Hilteman, de invaller. Hij mij dit boetenkorske benutten. En docht dat. Hij zet Cambuur op een 3-2 voorsprong. Het wie nog even de vraag. Waar neemt die strafskop? Diemers hier de bal in de hand. Hij joeg hem aan Hilteman. En die maakt het mooi hoor. Cambuur op voorsprong. En Cambuur, dat wil meer. Hier komt Galvez eruit door de linkerkant. Voorzet. Komt bij een oorinvaller. Alhaft. En hij maakt het Cambuur zelfs gelukkig met het vierde doelpunt. Jongens, 4-2 voor Cambuur. En dat na die minne beginfase. De Leouters zetten het helemaal recht. En Alhaft, het is zo wat zijn eerste balcontact. Bezwaagt het Cambuur de oefening. Want dat kun je toch wel sissen. Maar nog een lietse kwartier te spelen. Maar ADO, ja, dat wil het nog wel beziekje. Al lever je ze de bal hierin. Dan is het Van Mullen. Maar de goede paas op Hilteman. Hilteman gooit hij de wedstrijd in het slot. Had wel heel volle tiert nodig. Ja, te volle tiert had er nodig. En is dan ik net de vlugste. Want mij ietsje meer snelheid. Hier hij de wedstrijd misschien wel in het slot gooien kan. We zitten in de laatste minuten. Bal komt voor nog. En dan wordt het toch nog spannend. Want dan is het Dano Laurens die de treien fjouwer maakt. En dan roept Cambuur toch nog een vervelende slotfase voor hem zelfs hoor. Jansen kent de bal net echt goed voor het werkje. Het is direct heel druk. Hij krijgt de bal super wat te volg van hem. Maar uiteindelijk wordt het net meer spannend.
Loopt Cambuur de wedstrijd door de streek en Ginner de Leeuwters voorbij aan ADO. Hij plakt treien. ADO Den Haag uit 3-4 winnen, dat is van mij wel aardig toch? Met gewone mansjes en hoe we dat doen. Dus doe ik net 94 minuten lang een ADO Den Haag onder de toe, maar dat haast net. Zo goed ben wij net, dan ben we Barcelona, dat ben wij net, we zijn Cambuur. Maar dat we dat bij Vlagen doen en dat we dat nou meidje, ja, dat is goed. Daar heb ik mij de nijcompetitie. Ja, ADO is ook geen misselijke ploeg, dat moeten we ook niet vergeten. ADO heeft ook het hele seizoen rond de tweede, derde, vierde plek gespeeld. Ook een moeilijk begin gehad, maar daarna ook een uitstekend seizoen gekend. Dus ik denk dat we dat hartstikke goed doen. En dat we hartstikke tevreden mogen zijn uiteindelijk. En ik ben helemaal met je eens, zo'n eerste 20, 30 minuten misschien wel. Ja, dat moet veel beter. Maar ik geloof dat het vooral in een bepaalde angst zit. En hopelijk krijgen we door deze wedstrijd weer wat meer vertrouwen daarin. En gaan we nog wat makkelijker voetballen, want dat zou wel lekker zijn. Laten we even beginnen met die beginfase. De juist al een onderdeel van werd toch het net slagen. Je zorgt ex-spelers die bal te kwad waarom speel je op je keeper. Dat gebeurt 2-3 keer. Die scherpte die er net in ziet. Mark Diemers zei, we zijn soms te angstig. Ja, dat zag ik in de rust. Ik zei, jongen, gooi nou eens een keer alles van u zou. We laten ze vrij uit voetballen. Ik praat ze haast de lucht in. Hè? Maar toch zit dat erin, dat bescheiden. Ja, ik hoop dat er nou naar deze wedstrijd uit is. Het enige waar ik van baal is dat ik het in de 44e minuut doe. Dus vlak voor rust, dat is niet slim. Dus daar kijk ik kritisch naar mezelf. Maar goed, ik wil altijd voetballen. Altijd en overal. Of ik in een stadion van 100.000 mensen speel of niet, maakt me gereed uit. Ik wil gewoon voetballen. En dit was niet het goede moment om hem uiteindelijk te openen. Maar, dus daar baal ik dan van. Alleen ja, goed. Ik ben aanvoerder van het team. Ik moet voorbeeld geven. Ja, dan moet je rug rechten de tweede helft. En dat probeer je dan. Over Mark Diemers gesproken. Hij staat natuurlijk op 1 op het strafschoppenlijstje. Hij pakt die bal als jullie een strafschop krijgen bij die 2-2 stand. En dan ga jij naar hem toe. En wat zeg je dan? Hij vroeg aan mij van neem jij hem of neem ik hem? En toen zei ik ja, ik wil hem wel nemen. En hij zei oké, is goed. Dus ik was ook heel blij mee dat hij mij de mogelijkheid gunt om de penalty te nemen. En gelukkig heb ik hem daarin wel terugbetaald. Cambuur wint van ADO en Git voorbij die ploeg. En omdat ik FC Dordrecht verliest, is Cambuur de nije nummer 3 van de eerste divisie. Volendam is kampioen, Excelsior is promovière, ek naar de eredivisie en Cambuur is dus de best of the rest. Vitesse is de hikkensluiter, maar nog 1 wedstrijd te gaan stenen zij terug de 39 minpunten op 2 punten. Cambuur wint van ADO Den Haag en speelt het volgende weekend in MVV de laatste reguliere competitiewedstrijd. We binnen er dan op de sneeuwweg met een Cambuur journaal. Want dan. Het Cambuurjournaal waar mij mogelijk maken terug bouwgroep Dijkstra de Rijsma, KKFH Kozijnen en Wieda Vermogensbeheer.